Zo, ik ben op werk. Ik ben op weg naar werk. En ik dacht, ik zal mijn gebed voor België met anderen delen. Zo, vaak als ik wandel naar mijn werk, denk ik aan al de bedieningen, vrienden, kerken, situaties in België. En ik bid ervoor. En ik dacht vandaag dat ik zal dat met jullie delen. En jullie kunnen het ook samen met mij doen en voor België bidden. Zo, ik nodig je uit. Bid met mij voor een opwekking in België. Dat God zal iets voor ons bijzonder doen in verband met de evangelie. Ik ben aan het wandelen. Aan de wandelpad hier. Langs de Woluwedaal. En het is waarschijnlijk van waar ik ben nu 25, 30 minuten wandel. Maar langs een drukke weg. En zo ik moet in de gaten houden met mijn ogen open. Waar ik ben en wat ik ben aan het doen. Terwijl ik bid. Zo daarom zijn mijn ogen open. En waarschijnlijk ben ik niet tegen de camera te vaak kijken. En misschien soms zal je me niet horen door de drukte en de verkeer en zo. Maar zo is het. Toch denk ik, je kan deelnemer worden en genoeg horen dat je kan ook samen met mij voor België bidden. Heer Jezus, onze Vader, ik denk aan mijn land hier in België en ik ben dankbaar voor zo'n prachtig een land dat je hebt hier geschepen gemaakt. En ik dank je wel voor hoe bijzonder het is in België om te leven. Ik denk aan hoe mooi het is, hoe proper, hoe interessant, hoe de mensen hier tonen zoveel van uw koninkrijk. Wij zien dat je de schepper bent. Wij zien dat je bent iemand dat brengt mensen samen. En de toevoeging van 2 talen. En eigenlijk zoveel meer. In 1 land, in 1 kleine land. Lijkt mij echt een voorbeeld van wat kan in uw koninkrijk zijn. En Vader, ik denk, u bent heilig. U bent bijzonder heilig. Dat in uw heerlijkheid is alles juist, proper. Ik denk, Vader, dat jouw heiligheid is onbegrijpelijk. Dat mensen in deze wereld heeft geen begrip wat het betekent om puur en heilig en rein om te zijn. Er is geen kleine vlekje van fout in jou, Heer. Dat alles dat je denkt en doet is juist. Vader, dat jouw beslissingen zijn altijd juist. Je maakt geen fout in jouw beslissingen. Jouw regering over ons, toch hier in België, is foutloos. Je zorgt voor je kinderen. En wij kunnen je vertrouwen. Ik dank je, Heer, dat in uw koninkrijk, dat je houdt van al die mensen, toch ook jouw vijand. Dat er is geen enkel persoon hier in België, zeker, waar je zal niet jouw zoon voor hen geven. Dat de evangelie is voor iedereen. Voor Turk, Amerikaan, voor de Vlaming en de Walloon, voor de Brusselaar. Dat uw koninkrijk is voor iedereen. Ik dank je wel, Heer, dat je bent een vriendelijk God. Dat jouw welkom in uw koninkrijk, in jouw uitnodiging, dat gaat naar iedereen toe.
Vader, ik dank je wel dat hier in België je wil de geest van eenheid tussen de gelovigen opbouwen. Dat je wil ons één maken onder Jezus. Eén woord, één geloof, één geest, één kerk. Dat er is geen scheiding. In een land van veel scheiding vinden wij dat God bijzonder is. Dat hij is toch anders. Dat hij is niet hetzelfde als de maatschappij. Zijn oplossing, de oplossing van onze Heer Jezus voor eenheid, is tegenovergesteld van de rest van de wereld. En België heeft dit boodschap nodig. Vader, ik bid dat al de gelovigen samen met mij zal aanbidding, zal prijs, zal loof aan uw naam geven. Dat wij zullen samen zeggen, Jezus is Heer. Dat wij zullen samen zeggen, de Bijbel is waar. Dat wij zullen samen geloven dat rechtvaardigheid, liefde voor ons vijand en een leven geven. Dus wat het ziet eruit voor een gelovige om te zijn. Vader, dat wij zullen beschermen de kleinste en de oudste en de zwakste. Dat wij zullen dienen die het ziek zijn. Dat de gelovigen zullen uw handen en voeten en monden worden, elkaar om te bemoedigen, elkaar op te bouwen, elkaar om te dienen. Vader, maakt ons één in Jezus hier. Maakt ons land hier in het centrum van Europa een land waar eenheid is de karakter van uw koninkrijk. Vader, ik denk ook aan deze dag en de verschillende bedieningen in België. En ik denk aan vooral de zending. Er zijn een aantal zendingen hier in België, maar het is een moeilijk plek om zendelingen te zijn. En ik heb voor jaren en jaren gehoord dat het is de kerkhof van zendelingen. En Vader, ik vraag dat je zal zendelingen in België beschermen. En toch nog meer zendelingen sturen, samen met de gelovigen van België, om samen te werken. Vader, ik ben zo ontzettend dankbaar voor de mensen die ik ken door de jaren heen, van andere landen. Dat zijn hier de evangelie om te delen. Dat zijn hier om hun leven te geven en in de bevolking van België te komen en een voorbeeld te worden. En iemand dat verkondigt uw woord te worden. Vader, zegen hen. Vooral zegen hen met de moeilijkheden, met hun gezinnen en families. En zegen hen qua geld en rust en vakantie. Zegen hen met de mogelijkheid jouw evangelie om te delen. Zegen de voorgangers. Zegen de oudsten. Zegen de leerkrachten. En die dit geeft les over uw woord. Ik denk aan de mensen in de kerk. Die zijn aan het voorbereiden. Ze zijn een les aan het klaarmaken. Ze willen uw woord duidelijk voor de mensen maken. En Vader, ik bid dat al die mensen dat zijn met uw woord bezig, zullen wijsheid en inzicht hebben. Dat deze mensen kunnen uw woord goed overbrengen. Dat zij zullen de waarheid spreken. Dat zij zullen kunnen delen hun geloof en de waarheid van uw woord. Vader, ik bid voor eenheid in de kerk. Ik bid dat mensen zullen hun trots aan de kant leggen. Ik bid dat mensen zullen nederig worden. Ik bid, Vader, dat wij zullen een geest van vrede en vreugde tussen ons hebben. Laat ons onze oordeel aan de poort laten. Laat ons, Vader, alstublieft onze
moeilijke gevoelens, onze zonde belijden met elkaar en bidden voor elkaar. Vader, ik bid dat het zal duidelijk zijn dat de evangelie maakt een groot verschil in de hart van iemand dat een gelovige is. Vader, maakt ons licht. Maakt ons licht aan de berg. Maakt ons zoals een stad. Dat geeft licht aan de bevolking. Een beetje zoals een vuurtoren. Waar mensen kunnen zien, hier is het veilig bij Jezus. Hier is er rust bij Jezus. Hier is er genezing bij Jezus. Hier is er hoop bij Jezus. Hier is ons geloof sterk gemaakt bij Jezus. Hij is onze koning. Hij zorgt voor ons met alles. Hij is goed. En we kunnen hem vertrouwen. Vader, ik denk aan de moeilijke taak het is elkaar om te begrijpen. Het is moeilijk genoeg in jouw eigen taal elkaar om te begrijpen. En boven de verkeer van leven, boven al de onrust in de maatschappij, boven al de onzekerheid, moeten gelovigen kunnen echt aan Jezus vasthouden, aan Jezus vertrouwen, voor Jezus leven, hun Bijbel dagelijks lezen, niet als legalisme, niet omdat het verdient iets, maar daar vinden wij de levende woord, de brood vanuit de hemel. Daar vinden wij, Heer, wat we hebben nodig, ook elke dag om te leven. Daar krijgen wij wat onze hart gecorrigeerd. En zo, Vader, ik bid voor België. Ik bid voor de kerken in Wallonië. Ik denk aan de kleine aantal leiders in Wallonië en hoe weinig ze zijn. Ik denk aan de kerken dat zijn gesplitst of heeft het moeilijk bij elkaar te komen door pijn en dat zij hebben elkaar gekwetst of ze zijn diep met teleur of moe door al de tegenstaan in de wereld. Maar Vader, ik bid dat je zal hen een kracht geven, een kracht van uw geest. Ik bid dat de gelovigen in Vlaanderen zullen empathie en sympathie voor hun broers net over de grens hebben. Dat meer van de Vlaming christenen zal de Samaria van Wallonië zien. Dat ze zullen een hart voor hun broers en zusters daar dichtbij hebben. En niet hun slecht kijken, maar hun met echt een hart van liefde hun kijken. Vader, doe iets bijzonders in België. Doe iets bijzonders in de regering. Dat het duidelijk zal zijn dat de gelovigen vertrouwen u. Dat wij zijn goed met onze geld en vrijgeven met onze tijd. Dat wij dienen de armen in onze maatschappij. Dat wij tijd maken in onze onrustig leven voor mensen die hebben het moeilijk. Voor de arm. Voor de mensen met die onzekerheid. Vader, ik denk aan hoe je hebt Israël zo vaak van voor Abraham helemaal door tot na David gevraagd voor de vreemdeling om te zorgen. Om te denken aan de vreemdelingen in hun land. En ook iets achter te laten. Zoals je hebt voor Ruth en Naomi gedaan. En Vader, ik denk hoe vaak er zijn gelovigen. Dat zijn eigenlijk echt rijk. En ze hebben wel uitgezien zoals ze zijn vrijgeven. Maar zoals Ananias en Sapphira is het eigenlijk niet waar. Vader, maakt ons echt. Maakt ons eerlijk. Maakt ons nederig. Maakt ons gelovigen dat echt ons schat in de hemel hebben. Maakt ons een mens
Dat denken niet aan aardse waarden, maar aan hemelse waarden. Maakt ons een mens dat denkt niet alleen aan hoe het is nu, maar over de toekomst. Kijk naar de hemel toe. Kijk naar de terugkomst van Jezus toe, Vader. Dat is wat wij moeten als een kerk doen en gelovigen doen. Ja, Vader, ik bid voor die dat zijn echt aan het dienen. Ik denk aan de bediening dat bij Villeneuve is. Dat zorgt voor de verdrukte kerk. En eigenlijk zijn er een aantal bedieningen in België zo. En ik bid dat je zal hen versterken. Dat je zal hen vrijwilligers geven. Dat je zal hen genoeg geld geven. Dat je zal hen de mogelijkheid geven echt een verschil te maken voor hun broers en zusters rond de wereld. Dat zijn vervolgd en verdrukt en hebben het moeilijk. Vader, open onze ogen. Laat ons dieners voor uw kerk globaal zijn. Laat ons een verfrissende regen op de aarde komen. Laat uw gelovigen uitgieten liefde en barmhartigheid en genade. Maakt ons je handen. Maakt ons uw hart. Maakt ons dieners in deze wereld. Vader, ik vraag dat je zal meer van België roepen. Dat je zal hen roepen om gelovigen te worden. Dat je zal hen roepen om in dienst te komen. Dat je zal hen roepen om een nieuwe pad om te wandelen. Dat je zal hen roepen in de werk voor uw koninkrijk iets te betekenen. Vader, ik bid dat de kerk is bezig en geeft niet op. Vader, dat wij bouwen samen met elkaar uw koninkrijk hier op aarde, zoals het in de hemel is. Hoe kunnen wij, Vader, de gebed dat Jezus heeft ons gegeven, spreken en niet echt het leven, niet doen wat we zeggen. Vader, ik bid dat wij zullen doen wat we zeggen. Dat wij zullen op u vertrouwen voor ons dagelijks brood. Dat wij zullen u heiligen. Dat wij zullen uw koninkrijk hier op aarde willen hebben. Uw regering in onze leven. Uw regering in onze relaties. Uw regering in onze kerk. Vader, maak het zo, alstublieft. Ik bid het in Jezus' naam. Amen.